Lees maar. Dag vriendjes. Ik ben de eerste één die op de maan geland is. Ik ben een astronaut. Goed zo, drama. Hier trek ik door de oerwoud. Veel de dieren fotograferen vind ik spannend. Kijk eens naar die krokodil. Ja. Mam, laten we wel kijken naar die krokodil. Ja, mooi. Als het brand is, kom met de moedige brandweerman en blussen. Mooi. Nu ben ik ontdekkingsreiziger op zoek naar oude schatten. Schatten. Nu. Nee. Grotten verkennen is een beetje gevaarlijk, maar ik hou van avonturen. Mooi. Kijk eens naar Donald met die touw. Ja. Donald, heb je touw? Ja. Hij is in een grot. Ja, stalagmiet, stalagmiet. Goed zo, meid.